Dit programma wordt mede mogelijk gemaakt door Stichting Jambo en Stichting Nelissen Smitfonds. In deze uitzending van Verder Even Toen gaan we terug naar het jaar 1983. In Merselo vindt dan met Pinksteren het jaarlijkse muziekfeest plaats. Niet alleen de gezellige Alt-Merselse dag, maar ook het gevarieerde muziekaanbod trekt veel bezoekers. In de gloriejaren trekt het evenement meer dan 15.000 bezoekers. Kijkt u mee naar een stukje nostalgie uit Merselo. Met onder andere de Drie Kapellen Show en BZN met zangeres Annie Schilder. Een van de meest geslaagde programma's van de muziekfeesten is altijd de Drie Kapellen Show. De Gelderopse Jagers, de Roderlandkapel uit Kerkrade en de Merseloze Fidele Rozentaler maken er ook nu weer een gezellige avond van. Thank you.
De Alt-Meerzeltse Dag is een dag vol folklore en levende geschiedenis met veel straatmuzikanten. Zo bracht men vroeger de biervaten naar de cafés. Tollen op straat. Wie kan het zich nu nog herinneren? Onder de klanken van straatmuzikanten probeert menigeen zijn producten aan de man te brengen. Vroeger waren er naast de normale cafés ook nog kleine huiskamercafeetjes. Met een poppenkastvoorstelling komen ook de kleintjes aan hun trekken. Ja! Nou ja, dan moet je mij de tekening nou geven, hè? Ja, en dan heb ik zeker wel de eerste prijs. Ook de schoenmaker demonstreert zijn vakmanschap. Handboogvereniging Sint Hubertus probeert de jeugd in de roos te laten schieten. Bij de Boerenbond geniet men volop van countrymuziek. De vodden en velle opkopers in Merselo zijn nog steeds op zoek naar handelswaar. Met muziek uit de jaren 60 genieten de vele bezoekers van een lekker pilsje op het terras bij Zaal Arts. Er is ook veel interesse voor het vroegere handwerk en oude ambachten, zoals weven, stoelmatten. Die lappen liggen allemaal aan elkaar. En op een gegeven moment naai je de bovenste rok erop en dan heb je een dekbed. En dan heb ik op één moment maar zo dicht en het is te koud, dan maak je er nog één. Dan doe je met klittenband op elkaar, dus je kunt je dekbed zo dik maken wanneer je wilt. Of als je...
garenspinnen, kaarsen maken. Bij de dorpssmid wordt een paard voorzien van nieuwe hoeven. De schaapherder ontdoet op een ambachtelijke manier een schaap van zijn wollen vacht. Tij Buddinger, ofwel Tij met een trekbeul, houdt de sfeer er goed in. Schutterij Het Zandakker, Gilde Sint-Jan, laat zien hoe men zelf kogels maakt. De oude draaimolen met ponies is nog steeds in trek bij de kleintjes. Bij Windmolen Nooit Gedacht van molenaar Michels wordt gedemonstreerd hoe de boeren vroeger zelf maalden met een oude maalstoel. Menig vakman en kunstenaar toont zijn vakmanschap. Ja.
Uiteraard zijn de oude tractoren en landbouwmachines niet weg te denken op de Alt-Meerselse dag. Het hoogtepunt van de muziekfeesten is deze keer het optreden van de Volendamse band BZN met zangeres Annie Schilder. Dit programma wordt mede mogelijk gemaakt door Stichting Jambo en Stichting Nelissen Smitfonds.